Ik loop even hierheen. Ik vind het leuk om bij jullie aanwezig te mogen zijn en vandaag met jullie wat te mogen delen. En we zongen net het lied Who Am I? Ik zal deze even naar beneden. Who Am I? Wie ben ik? Laat ik eerst zelf antwoord geven op die vraag, want niet iedereen zal mij nog kennen. Ik ben Michel, woon in Alfa aan de Rijn, studeer theologie in de Christelijke Hogeschool in Ede. Het is een vet leuke studie, die zou ik jullie ook allemaal willen aanraden. Dus als je nog interesse hebt. Verder heb ik mijn allerliefste vriendin Doreen, die staat daar. En vind ik het leuk om piano te spelen. Dat is echt mijn favoriete hobby. Dat doe ik gewoon al heel tijd, net al 10 jaar of zo. En ik vind het heerlijk om lekker daar de weg te spelen en te improviseren of wat te doen enzovoort. Maar dat over mij. En dat is op zich wel interessant, maar eigenlijk is de vraag wel veel interessanter. Wie zijn jullie? Want als ik die vraag aan jou zou stellen, wie ben jij? Wat zou je dan antwoorden? Want die vraag vind ik veel interessanter. En het eerste wat we vaak zullen antwoorden is, ik ben wat ik doe. Ik zei het al, ik studeer theologie. Ik speel piano. Ik doe van alles en nog wat. En als ik iemand mij die vraag zou stellen, zou ik daarmee antwoorden. Zouden jullie dat ook doen? Ik ben een sporter. Ik ben iemand die gamet. En op het moment dat we daar goed in zijn, dan is het leuk. Want iedereen vindt het knap van ons en zo. En dan voelen we ons goed door. Maar op het moment dat het ons even niet zo goed lukt en we toch niet aan die norm kunnen voldoen. Als ik toch niet zo goed piano kan spelen als mensen van mij verwachten, in mijn geval, dan voel ik me slecht. Of zou je antwoorden met, ik ben wat anderen over mij zeggen. Voor mij persoonlijk is dat wel het meest belangrijke wat anderen over je zeggen. Want wees eerlijk, wat anderen je over je zeggen kan zo'n diepe indruk op je maken. Het kan je dag haast verpesten als iemand aan het begin van de dag zegt, je bent dom. Als we het daarbij over piano spelen houden, anderen tegen mij zeggen, oh je kan goed piano spelen, oh dan voel ik me goed. Maar als de ene is die zegt, nee je kan toch niet goed, voel ik me slecht. Als ik in de spiegel kijk en ik zie mijn eigen lichaam en ik denk van, oh anderen zeggen tegen mij, ja, dan voel ik me rot. Ik ben niet mooi genoeg. En wat kan het dus hard aankomen wat anderen over ons zeggen? Wat kan dat krachtig zijn? Het andere is, ik ben wat ik heb. Ik heb geld, ik heb macht, ik heb ouders, ik heb een goede gezondheid, ik heb een mooi lichaam. Maar wat als we dat kwijtraken? Wat blijft er dan nog over? Als we niet meer zoveel kunnen en als we niet meer zoveel hebben, wat blijft er dan van ons over als we dat niet hebben meer? Dus we besteden eigenlijk ontzettend veel tijd en aandacht aan die dingen. En alles wat we doen, dat heeft daarmee te maken om maar te voldoen aan de norm die anderen over ons hebben. Of dat we gelukkig kunnen zijn. Maar als we zo leven, wees eerlijk, dan gaat het leven op en neer. We voelen ons goed, we voelen ons slecht, we voelen ons goed, we voelen ons slecht. En elke dag is anders. Maar wat als alles dat wegvalt? Wie zijn we dan? Als je niet kan antwoorden met één van deze dingen. Wie ben je dan? Wat blijft er dan over? Nou, die vraag wil ik vandaag met jullie antwoord zoeken. En dat wil ik doen aan de hand van een gedeelte uit de Bijbel. Het stukje waarin Jezus wordt getest, wordt geproefd, beproefd. We gaan kijken hoe hij stand houdt en wat ons daar wat te leren heeft. Matthäus 4, vers 1 tot 11. Daarna werd Jezus door de geest meegevoerd naar de woestijn, om door de duivel op de proef gesteld te worden. Nadat hij 40 dagen en 40 nachten had gevast, had hij grote honger. Nu kwam de beproever naar hem toe en zei, als u de Zoon van God bent,
beveelde om die stenen in broden te veranderen. Maar Jezus gaf hem ten antwoord: er staat geschreven, de mens leeft niet van brood alleen, maar van ieder woord dat klinkt uit de mond van God. Vervolgens nam de duivel hem mee naar de heilige stad en zette hem op het hoogste punt van de tempel. Hij zei tegen hem: als u de zoon van God bent, spring dan naar beneden, want er staat geschreven, zijn engelen zal hij opdracht geven om u op hun handen te dragen, zodat uw voet niet zal stoten aan de steen. En Jezus antwoordde: er staat ook geschreven, stel de Heer uw God niet op de proef. De duivel nam hem opnieuw mee, nu naar een zeer hoge berg. Hij toonde hem alle koninkrijken van de wereld en al hun pracht en zei: dit alles zal ik u geven, als u voor mij neervalt en mij aanbidt. Daarna zei Jezus tegen hem: ga weg Satan, want er staat geschreven, aanbid de Heer, uw God, vereer alleen hem. Daarna liet de duivel hem met rust en meteen kwamen er engelen om voor hem te zorgen. Een mooi stuk in de Bijbel. En waar het vooraf gaat is al heel belangrijk. Want voordat Jezus naar de woestijn gaat om getest te worden, kwam zijn doop. Werd hij gedoopt en we gingen naar Johannes de Doper toe en zei: ik wil me dopen. We lazen het net al. En om nog even goed helder te krijgen, staat dus het voorafgaande tekst dit. Zodra Jezus gedoopt was en uit het water omhoog kwam, opende de hemel zich voor hem en zag hij hoe de geest van God als een duivel kon neerdalen. En uit de hemel klonk een stem: dit is mijn geliefde zoon, in hem vind ik vreugde. Moet je eens voorstellen dat je daarbij aanwezig was. Laten we het eens proberen. Een duif die op Jezus neerdaalt, de hemel die openscheurt. Hoe moet dat zijn geweest? En een stem die uit de hemel roept? Als ik daarover nadenk, dan lijkt me dat echt een spectaculaire gebeurtenis. Als je daarmee aanwezig was geweest. Maar goed, dat gebeurde. En de stem klonk: dit is mijn geliefde zoon. En dat was de stem die in Jezus' hele leven centraal stond. En waardoor hij steeds door kon gaan. Nou, vervolgens gaat Jezus dus naar de woestijn. Hij wordt op de proef gesteld. Hij werd 40 dagen lang vastgebonden. Moet je ook dat proberen voor te 40 dagen lang in de woestijn, niet eten. Nou, ik heb het geprobeerd 1 dag, maar ik vind het al moeilijk. Als ik dan de tweede dag weer wat lekkers kan eten, hoor je mij niet klagen. Maar 40 dagen niet eten, nou dan moet je dus een ontzettend grote honger hebben. En op dat moment komt de duivel naar hem toe. Als die grote honger heeft, op zijn zwakste moment. Nu kwam de beproever naar hem toe en zei: als u de zoon van God bent, beveel dan die stenen in broden te veranderen. Als u de zoon van God bent, want we lezen net die geweldige, indrukwekkende gebeurtenis met: dit is mijn geliefde zoon. Ontzettende bevestiging. En dan komt de duivel aan en zegt: als u de zoon van God bent. Nou, bizar. Maar het gebeurt. Hij zegt: als u de zoon van God bent, beveel dan die stenen in broden te veranderen. Als je het nou werkelijk bent, doe dat dan. Laat zien dat je wat kan. Laat zien dat je de zoon van God bent. Niet omdat die stem dat zei, maar doe iets, laat het zien. Maar Jezus zei: er staat geschreven, de mens leeft niet van brood alleen, maar van ieder woord dat klinkt uit de mond van God. Hij zei: nee, ho, wacht even. Ik ben niet de zoon van God om wat ik doe. Ik ben helemaal niet de zoon van God, omdat ik die stenen in broden kan veranderen. Maar het is ergens wel aannemelijk om dat te doen. 40 dagen niet gegeten te hebben, nou, dan heb je best wel honger. Dus als je die macht zou hebben, zou je dat dan doen. Nou, ik vind het knap dat hij dit doet. Maar hij zegt en hij houdt daaraan vast: ik ben de zoon van God, omdat die stem in de woestijn dat tegen mij zei. Het tweede hierin is dat hij een citaat doet uit het Oude Testament. Het was een Jood. En hij stond dus in het Jodendom en daar kenden ze nog niet de Bijbel zoals wij die nu kennen, met het Nieuwe en Oude Testament, maar daar kenden ze alleen nog het Oude Testament. En Jezus, die was dus helemaal, die wist alles wat daar gebeurde, die kende het Oude Testament door en door. En dat zorgde ervoor dat hij in deze eerste beproeving stand kon houden, doordat hij het Oude Testament kende.